Voor de eilanders op Vlieland had het van de morgen naar alle gedachten een nuver gezicht west. Want haar viewtour had een metamorfose gekregen van reed naar blauw. Het is een PR-stunt van toeristenorganisatie Beleef Friesland en de Waddeilanden. Geen concurrentie meer tussen het Ameland, Texel, Skimuseeg, Vlieland en Skielge, maar een geerwerkingsverband om op korte termijn zo volle mogelijk vakantiegangers een reis boeken te laten naar het Waadgebied. Alle 5 Waddeneilanden zijn schitterende gebieden. En met elkaar vormen we dat Waddengebied. En ieder eiland heeft wel weer iets speciaals. En daar kunnen mensen dan keuzes in maken. Maar het is goed om in gezamenlijkheid dit sterke merk, de Waddeneilanden, naar buiten te brengen. Ik geloof dat het keuzeproces zo werkt dat mensen gaan nadenken over welke regio in Nederland ga ik naartoe. Dat zijn de Wadden en dat is niet een afzonderlijk eiland. En vervolgens dan keuzes gaat maken voor een bepaald eiland. Maar het toerisme op Vlieland gaat het dit seizoen goed. Er hebben zo'n nota 2.500 bezoekers meer als verliezen hier. Het Ameland had een minder seizoen. Daar hebben ze verliezen hier 600.000 bezoekers. Dit hier bin dat er rond nota nog maar 260.000. Grote verschillen dus. En dat met oors. Het feit dat we nou de campagne lanceren, heeft eigenlijk 2 redenen. Er zijn nou prutte toeristen op het eiland die hopelijk prutte Twitter ingaan over de blauwe viewtour. Een aantal bekende Nederlanders, als politiek verslagjouwer Frits Wester, helpen ik mooi om de campagne op Twitter te promoten. Het doel is om vooral mensen over te helpen die het nou nog besluiten moeten waar ze dit hier heen gaan op vakantie. Daarnaast hebben wij een online campagne die zich vooral insteekt op Midden-Nederland. En dat is het gebied wat eigenlijk van al morgen vakantie krijgt. Morgen zal in Utrecht een 6 meter hoge replica van de Vlielander Viewtour te zien wezen. Om uiteindelijk nog meer mensen de boot op te krijgen richting het water. En als dat nou een veerboot is of een snelle boot, het maakt de betinkers van de campagne niet uit.